Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Culturo TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is dinsdag 31 maart 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Koninklijk Huis en premier Rob Jetten geschokt door overlijden Chan Santokhi. Het Nederlandse Koninklijk Huis en minister-president Rob Jetten hebben met verslagenheid gereageerd op het onverwachte overlijden van oud-president Chandrika Persat Santokhi. Koning Willem-Alexander en koningin Maxima laten in een gezamenlijke verklaring weten geraakt te zijn door het nieuws. Zij benadrukken dat Santokhi zich gedurende vele jaren heeft ingezet voor Suriname, zowel als president als in zijn eerdere functie als minister van Justitie en Politie. Volgens het koninkpaar werd Santokhi zowel in Suriname als internationaal gewaardeerd om zijn inzet voor de democratische rechtsorde en een veilige samenleving. Minister Melvin Bouva ontbiedt Guyanese ambassadeur om heffingen quarantaine-rivier. Minister Melvin Bouva van Buitenlandse Zaken, International Business en Internationale Samenwerking heeft de Guyanese ambassadeur in Suriname ontboden voor een onderhoud. Aanleiding is de ontstane commotie rond maritieme heffingen en Guyana vrachtboten op de quarantaine-rivier. De ontbieding volgt op recente uitspraken van de Guyanese president Irfaan Ali en de daaropvolgende reactie van de Surinaamse regering. Die stelde dat er geen sprake is van nieuw beleid, maar van bestaande regelgeving die consequent wordt toegepast. Volgens het ministerie was het gesprek bedoeld om duidelijkheid te krijgen over de berichtgeving vanuit Guyanese zijde. VHP roept op tot rust na overlijden Chandrika Persat Santokhi. VHP ondervoorzitter Glenn Uhiers heeft bij het partijcentrum van de VHP een oproep gedaan aan de samenleving en de partijachterban om de rust te bewaren na het overlijden van voormalig president Chandrika Persat Santokhi. Volgens Uhiers is kalmte in deze situatie van groot belang omdat het overlijden van een prominente Surinaamse politicus tot onrust zou kunnen leiden. Hij benadrukt tegenover de pers dat de partij de gemeenschap vraagt te wachten op instructies en formele mededeling. Ook deed hij een beroep op een ieder om niet vooruit te lopen op zaken die nog officieel moeten worden bevestigd. Suriname wil investeringen aantrekken met nieuwe energievisie. Minister Melvin Bouva van Buitenlandse Zaken, Internationale Handel en Samenwerking heeft dinsdag de openingstoespraak gehouden tijdens de Caribbean Energy Week. De conferentie vindt plaats van 30 maart tot en met 1 april 2026 in Royal Torarica en brengt regeringsleiders, investeerders en topmanagers samen. De bijeenkomst heeft als doel het Caribisch gebied te presenteren als een van de snelst groeiende energiebedrijven ter wereld. In zijn toespraak stelde Bouva dat Suriname zich op een historisch kruispunt bevindt, mede door recente offshore ontdekkingen. Volgens de minister heeft de energiesector het land stevig op de mondiale kaart gezet. DOE betuigt medeleven na overlijden oud-president Santokhi. De politieke partij Democratie en Ontwikkeling in Eenheid, DOE, heeft haar diepe medeleven betuigd naar aanleiding van het overlijden van voormalig president Chandrika Persat Santokhi, tevens prominente leider van de VHP. Volgens DOE heeft Santokhi sinds september 2005 tot aan zijn overlijden een markante rol gespeeld in de Surinaamse politiek. Hij begon als minister van Justitie en Politie, werd daarna lid van de DNA en bekleedde vervolgens het presidentschap van Suriname in de periode van juli 2020 tot en met juli 2025. Met zijn overlijden verliest Suriname volgens de partij een markante persoonlijkheid die zich gedurende vele jaren heeft ingezet voor de rechtsstaat, democratische waarden en de ontwikkeling van het land.
Nieuwe dierentassenlijn gelanceerd tijdens Boekenmarkt Dierenasiel. De Stichting Dierenbescherming Suriname presenteert op zondag 5 april tijdens de maandelijkse boekenmarkt op het terrein van het dierenasiel een nieuw model in haar bijzondere tassenlijn. De stichting doet dit in samenwerking met Reditex. Het gaat om het vierde ontwerp in de reeks, ditmaal van beeldend kunstenaar Renier Asmorejo. De nieuwe tas draagt net als de eerdere edities een duidelijke boodschap rond: dierenbescherming. In zijn kenmerkstijl heeft Asmorejo een luiaard afgebeeld met de kop omhoog gericht naar een vrouw en de zon. Volgens de kunstenaar staat het onderwerp symbool voor bescherming, zorg en hoop. China lanceert documentaire serie ter ere van 50 jaar banden met Suriname. De Chinese ambassade in Suriname heeft een 5-delige documentaire reeks gelanceerd in het kader van 50 jaar diplomatieke betrekkingen tussen China en Suriname. De reeks, getiteld Verbonden door bloed, verenigd door het lot, belicht zowel de historische als de hedendaagse relatie tussen beide landen. Tijdens de lanceringsceremonie op vrijdag gaf ambassadeur Lin Yi aan dat de documentaires tot stand zijn gekomen in samenwerking met Surinaamse media professionals. Volgens hem wordt in 5 afleveringen stilgestaan bij verschillende thema's, waaronder een eeuw aan onderlinge contacten, de ontwikkeling van diplomatieke relaties, samenwerking binnen het Belt and Road Initiative, culturele integratie en toekomstperspectieven. Suriname verliest uitzonderlijke leider met overlijden Santokhi. Suriname is in diepe rouw na het overlijden van oud-president Chandrika Persat Santokhi. Volgens een verklaring van woordvoerder Jason Simon heeft het nieuws van zijn heengaan de samenleving met verslagenheid getroffen en een gevoel van groot verlies achtergelaten, zowel binnen als buiten de politieke arena. Volgens Simon laat Santokhi een leegte achter die niet alleen politiek voelbaar is, maar ook in de harten van vele burgers die zich door hem gehoord, gezien en gesteund voelden. Hij omschreef de voormalige president als een uitzonderlijke leider, een man van principes en een dienaar van het volk. Santokhi begon zijn loopbaan als politieofficier, waar hij zich volgens de verklaring onderscheidde door integriteit en moed. Hoger beroep in Faco brandstichtingszaak na celstraffen voor verdachten. De 2 verdachten die zijn veroordeeld voor hun rol in de brandstichting bij boekhandel Faco hebben hoger beroep aangetekend tegen hun veroordeling. De zaak diende maandag in hoger beroep. Verdachte NJ is in eerste aanleg veroordeeld tot een gevangenisstraf van 10 jaar, terwijl verdachte HS een celstraf van 6 jaar opgelegd kreeg. NJ stelde eerder dat hij dubbel is gestraft en dat hij niet het brein of de hoofduitvoerder van de brandstichting zou zijn geweest. Volgens zijn verklaring bij de politie zou NJ door HS zijn benaderd om samen een van de groen-witte monumentale panden in de binnenstad van Paramaribo in brand te steken. De mannen zouden daarvoor een bedrag van €10.000 ontvangen van een persoon die bekend staat als Lori, die als opdrachtgever wordt genoemd. Bond Penitentiaire Ambtenaren protesteert tegen verkaveling terrein Santo Boma. De bond bij het Korps Penitentiaire Ambtenaren protesteert tegen de verkaveling van het terrein van de Centrale Penitentiaire inrichting Santa Boma. Volgens bondvoorzitter Gideon Weilingen is van de in totaal 64 hectare ongeveer 36 hectare uitgegeven voor verkaveling. Maandagmiddag werd een algemene ledenvergadering gehouden naar aanleiding van een aanmaningsbrief die ongeveer 2 weken geleden is ontvangen van het ministerie van Openbare Werken en Ruimtelijke Ordening. In de brief wordt de bond gesommeerd het terrein grenzen aan de Merveijenweg te ontruimen. De leden reageerden verhit op deze sommatie omdat zij stellen dat het terrein al jaren eigendom is van de Centrale Penitentiaire inrichting Santa Boma. Juspol installeert binnenkort overlegorgaan Brandweer Suriname.
Het ministerie van Justitie en Politie zal op korte termijn het overleg van het Korps Brandweer Suriname installeren. Dit orgaan, dat belast is met het adviseren van de minister over rechtspositionele zaken van brandweerambtenaren, is momenteel inactief. Zo maakt het ministerie bekend. Het overlegorgaan zal onder leiding staan van een lid van de rechterlijke macht en bestaat verder uit vertegenwoordigers van het ministerie van Justitie en Politie, het Korps Brandweer Suriname en de Bond van Personeel bij Brandweer Suriname. Volgens het ministerie is inmiddels de ontvangst van alle voordrachten bevestigd, waardoor de installatie van het orgaan op korte termijn kan plaatsvinden. NPS eert nalatenschap Santokhi en spreekt medeleven uit. De NPS heeft Chandrika Persat Santokhi geprezen als een politieke leider die zich gedurende zijn hele carrière heeft ingezet voor de ontwikkeling en vooruitgang van Suriname. Volgens de partij speelde Santokhi als voormalig president en voorzitter van de VHP een belangrijke rol in het versterken van democratische instituties, het bevorderen van internationale relaties en het stimuleren van duurzame groei. Santokhi overleed op 30 maart vrij plotseling nadat hij onwel was geworden. Medische hulp mocht niet meer baten. Hij is 67 jaar geworden. Mogelijke verschuiving binnen VHP-fractie na overlijden Santokhi. Na het overlijden van VHP-parlementariër en gewezen president van Suriname, Chandrika Persat Santokhi, op 67-jarige leeftijd zal er binnen de fractie van de VHP in de DNA een verschuiving plaatsvinden. De eerstvolgende kandidaat op de kandidatenlijst is Johnny Casillo, die op nummer 18 stond en 968 stemmen behaalde. Indien Casillo, die afkomstig is uit het district Comoena, de benoemde aanvaardt, zal hij het 17e DNA-lid van de VHP worden. Indien Casillo niet bewilligt in de benoeming, komt de volgende kandidaat op de lijst in aanmerking. Dat is Shanti Uder Raj Singh, die 168 stemmen behaalde. Plenaire behandeling ontwerpwet. Wet Brandweer Suriname in voorbereiding. De behandeling van de ontwerpwet tot wijziging van de Wet Brandweer Suriname 1993 is in een volgende fase beland. De commissie van rapporteurs van de Nationale Assemblée heeft zich gebogen over het traject richting de plenaire behandeling. Onder leiding van voorzitter Dinota Forswijk zijn tijdens de vergadering de eerste lijnen uitgezet. Zo is vastgesteld welke actoren in het vervolgtraject zullen worden gehoord. Dit omvat onder meer de minister van Justitie en Politie, de juridische afdeling van het ministerie, het Korps Brandweer Suriname en de Brandweerbond. Guyanese studenten bezoeken de DNA. Studenten van de Mackenzie High School hebben een bezoek gebracht aan de DNA in Suriname. Het bezoek maakte deel uit van een educatief programma dat de jongeren inzicht geeft in het functioneren van het Surinaamse parlement. Tijdens de rondleiding maakten de studenten kennis met diverse belangrijke ruimtes binnen het parlementsgebouw, waaronder de bibliotheek, de fotogalerij en de vergaderzaal. Het programma bood hen de gelegenheid om meer te leren over de rol van de DNA en het wetgevingsproces in Suriname. HVB roept op tot nationale verbondenheid na overlijden Santokhi. Het plotseling overlijden van gewezen president Chandrika Persat Santokhi op 67-jarige leeftijd heeft ook buiten zijn eigen politieke kring geleid tot een golf van ongeloof en verdriet in de Surinaamse samenleving. Als oppositieleider en later president heeft hij in het afgelopen decennium een duidelijke stempel gedrukt op het politieke landschap van Suriname. Vanuit zijn overtuiging en verantwoordelijkheidsgevoel droeg Santokhi als parlementariër, minister en president bij aan het publieke debat en de ontwikkeling van het land. Kenmerkend voor zijn politieke inzet was zijn recente uitspraak dat hij nog ambities had om zijn partij en het land verder te dienen.
indien hem dat werd gevraagd. Het bezoek werd gekenmerkt door interactieve uitleg en informatieve sessies waarmee de jongeren een beter begrip kregen van het parlementaire werk en de geschiedenis van de instelling. Rekenkamer overhandigt jaarverslag 2025 aan president Simons. De Rekenkamer van Suriname heeft haar jaarverslag over 2025 officieel overhandigd aan president Jennifer Simons op het kabinet van de president. Als hoogste onafhankelijke controleorgaan ziet de Rekenkamer toe op de rechtmatigheid en doelmatigheid van overheidsfinanciën. Volgens voorzitter Sean Bondi is het een wettelijke verplichting om jaarlijks voor 1 april verslag uit te brengen over de onderzoeksresultaten van het voorgaande jaar. Het document wordt vervolgens aangeboden aan de regering en de voorzitter van de DNA. Bondi legt uit dat het mandaat van de Rekenkamer bestaat uit toezicht en controle op het gehele staatshuishouden. Korpschef Pinas benadrukte focus op versterking van politieband met burgers. Waarnemend politiechef Melvin Pinas kijkt uit naar zijn officiële aanstelling als 51ste korpschef van het Korps Politie Suriname. Momenteel vervult hij de functie als waarnemer, maar bereidt hij zich actief voor op zijn toekomstige rol. In een gesprek met de Communicatiedienst Suriname benadrukt Pinas zijn ambitie om technologische innovaties binnen het korps door te voeren. Ik wil sowieso innovaties doorvoeren, zegt hij. Pinas streeft naar een stabiele en moderne politieorganisatie waarin technologie een cruciale rol speelt bij criminaliteitsbestrijding. Volgens hem maken criminelen steeds vaker gebruik van moderne technieken, waardoor ook de politie innovatief moet opereren. VN betreurt overlijden van oud-president Chandrika Persat Santokhi. De Verenigde Naties en Suriname heeft met droefheid kennis genomen van het plotselinge overlijden van oud-president Chandrika Persat Santokhi. Volgens de VN Resident Coördinator in Suriname en het VN-landenteam speelde Santokhi tijdens zijn presidentschap een belangrijke rol in het bevorderen van multilaterale samenwerking en toonde hij zich toegewijd aan duurzame ontwikkeling. Daarnaast onderhield hij een productieve samenwerking met het VN-systeem in Suriname. De VN spreekt haar oprechte deelneming uit aan de familie, vrienden, nabestaanden, de regering en het volk van Suriname die door dit verlies zijn aangetroffen. Keniaanse marathonkampioen Korir kreeg 5 jaar dopingschorsing. Albert Korir, de Keniaanse winnaar van de New York Marathon in 2021, is voor 5 jaar geschorst nadat hij toegaf aan een verboden prestatiebevorderend middel te hebben gebruikt. Dat maakte de Athletics Integrity Unit maandag bekend. De 32-jarige Korir testte in oktober 2025 positief op de synthetische vorm van erythropoïetine, een middel dat de aanmaak van rode bloedcellen stimuleert. De test vond buiten competitie plaats in Kenia. De AIU liet weten dat Korir een jaar korting kreeg op de oorspronkelijke schorsing van 6 jaar vanwege zijn vroegtijdige bekentenis en het aanvaarden van de sanctie. Ghana ontslaat bondscoach Addo 72 dagen voor het WK. Ghana heeft bondscoach Otto Addo ontslagen 72 dagen voor de start van het WK deze zomer. Het vertrek van Addo volgde op een 2-1 nederlaag tegen Duitsland in een vriendschappelijke wedstrijd in Stuttgart op maandag en een 5-1 pakslag van Oostenrijk in Wennen afgelopen vrijdag. De Black Stars, die in dezelfde WK-groep zitten als Engeland, hebben hun laatste 4 wedstrijden verloren en ondanks de aanwezigheid van Manchester City aanvaller Antoine Semenyo en Tottenham-spits Mohamed Kudus in hun gelederen, slaagden ze er onder Addo niet in zich te kwalificeren voor de Africa Cup of Nations 2025. Een bod op Barcelona is moeilijk af te slaan. Cucurella. Chelsea-verdediger Marc Cucurella heeft gezegd
dat het moeilijk zou zijn om een aanbod om terug te keren naar zijn oude club Barcelona af te slaan. De 27-jarige die de jeugdopleiding van Espanyol doorliep en vervolgens voor de jeugdteams van Barcelona speelde, maakte in 2017 een optreden in het eerste elftal van de Catalaanse club. Hij speelde voor Eibar en Getafe in La Liga voordat hij in 2021 naar Brighton vertrok. Een indrukwekkend eerste seizoen in de Premier League leverde hem een transfer van £60 miljoen naar Chelsea op, waar de Spaanse verdediger zich heeft gevestigd als vaste linksback.